jij me laten staan? Waarom, waarom, waarom deed jij me dat nu aan? In het begin was jij zo verliefd op mij, mijn schat. Ik had het gevoel dat jij me maar alleen aanbad. Vertel me nu eens, hoe kwam je tot dit besluit? Is er misschien een ander, is het nu uit? Je mag mitzingen, hè? Kom maar, kom maar, kom maar. Waarom, waarom, waarom heb jij me laten staan? Waarom, waarom, waarom deed jij me dat nu aan? Ik vraag me af, wat was er bij ons toch steeds verkeerd? Toch hoop ik dat je altijd nog bij me wederkeert. Wachten zal ik, al duurt het misschien wat lang. Jij bent het meisje waar ik zo naar verlang. Tussenspel. La la, ja la, la la. Waarom heb jij mij laten staan? Waarom, waarom, waarom deed jij me dat nu aan? Deed jij me dat nu aan? Speciaal voor onze mensen terug in de tijd en alle senioren niet te vergeten, want ik weet, als de senioren dit luisteren, worden ze helemaal in trance. Ja. Dat is gewoon één ding wat zeker is. Ja. Maar ik moet ook zeggen, de jeugd van tegenwoordig vindt dat ook leuk. Het is gewoon een kwestie van, wat vind je leuk? Nou goed, in ieder geval, terug uit de tijd, de heikrekels. William.